van de mensenrechten en aanwezigen. Het is voor mij een grote eer om hier vandaag te staan op uitnodiging van onze Tibetanse broeders en zusters. Vandaag op 1 juli 2026 staan wij samen in het hart van Amsterdam om getuige te zijn van een gevaarlijke escalatie in de tirannie van de Peking. De officiële inwerkingstreding van de Chinese zogenaamde wet voor etnische eenheid. Laten we absoluut duidelijk zijn over wat deze wet werkelijk is. Dit gaat niet over de eenheid. Het is een juridische wapen dat is ontworpen voor de totale uitwissing van de niet-naties. Het is een instrument om de gedwongen assimilatie vast te leggen en te legaliseren in alle gebieden onder de Chinese bezitting. Als Oeigoer sta ik hier om te verklaren dat we deze wet niet kunnen loszien van de voortdurende misdaden. Al jaren voortpeken en de brute genocide uit in bezette Oost-Turkestan. Door middel van de gedwongen sterilisatie, massale opsluiting in de concentratiekampen en de systematische vernietiging van onze taal, cultuur en de religie overtuigen. Probeert het Chinese regime actief het Oeigoerse volk in Oost-Turkestan tot in de diepste wortels uit te roeien. Deze nieuwe wet is de volgende fase van dezelfde gruwelijke en destructieve ambitie. Via deze wetgeving wil het Chinese regime de totale vernietiging van de onafhankelijke identiteit wettelijk sanctioneren. Het richt zich rechtstreeks op de unieke talen, rijke culturen en het historische erfgoed van Oost-Turkestan, Tibet, Zuid-Mongolië, Cantonië en Hongkong. Het ultieme doel van de Peking is het bouwen van een gevangenis van de naties, waarbij ons verleden wordt uitgevist om in de enkele gefabriceerde Chungwa nationale identiteit af te dwingen. Zij willen generaties creëren die fysiek diverse zijn, maar mentaal en spiritueel volledig zijn geciviliseerd. Onze aanwezigheid hier vandaag als in de Verenigde Front bewijst een cruciale waarheid. De onderdrukking door de Peking is de onderling verbonden. En dat geldt ook de ons verzet. Wij zijn geen zwakke minderheid die smeken om te genade. Wij zijn bezitters naties die onze gesloten vrijheid en de soevereiniteit opeisen. Vanaf de dam sturen wij in de duidelijke boodschappen naar de Peking. Wij weigeren in de stille te sterven. Wij weigeren toe te staan dat onze identiteit wordt uitgewist door een totale regime. Wij roepen ook Nederlandse regering en de internationale gemeenschap op. Economische partnerschap met China mogen we hier blind maken voor de genocide en de gedwongen assimilatie. Zwijgen is een medeplichtigheid. Wij dringen erbij democratie wereld op aantal voorbijloze verklaringen te gaan en de beslissende institutionele actie te ondernemen tegen deze wet. Aan al mijn broeders en zusters uit Tibet, Oost-Turkestan, Zuid-Mongolië, Cantonië en Hongkong, onze eenheid is de grootste angst van Peking. Zij hebben de wapens.
Zij hebben het geld, maar wij hebben de waarheid. En wij hebben de onbreekbare wil om te overleven. Samen zullen we deze tirannen overwinnen. Dank u voor uw aandacht. Free Tibet! Free Turkestan! Free Turkestan! Free Kantonia! Free Kantonia! Free South-Mongolia! Free South-Mongolia! Vrijheid en gereedheid voor de alle bezette natie. Fascist China! Fascist China! Fascist China! Fascist China! Fascist China! Fascist China! Terrorist Xi Jinping! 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 We want justice! We want justice! We want justice! We want justice! We want vrijheid! We want vrijheid! We want vrijheid! We want vrijheid! China stop en hek weg! Bedankt voor jullie aandacht. Goedemiddag allemaal, mijn naam is Nima en ik spreek hier namens Students for Free Tibet Nederland.